Nijwieke is het Safir. Dan kiezen wij de nieuwe Tweede Kamer. En voor deze verkiezingen hebben wij die vragen was tono wichtig viest. En daar kwamen deze 4 onderwerpen uit. Waarvan wij voor die uitziekje uit het te vast zit in Friesland. Maar Joet, wen je? Ja, ik heb een droom en dat is in Grauw wonen. De vraag is alleen hoe realistisch dat is op dit moment. Ja, hoe realistisch is dat? Nou ja, niet denk ik. Aangezien ik over, laten we zeggen, 5, 6, 7, misschien 8 jaar toch wel in Grauw wil wonen. Ja, huren is ook prima, maar op dit moment is er gewoon heel weinig in Grauw beschikbaar. Ja, ik denk, hoe moeilijk kan het zijn om daar appartementen neer te gooien, dezelfde zoals we die in het politiebureau hebben, voor ouderen. Dan kunnen de ouderen in het dorp blijven wonen, maar wel naar een kleiner huis toe of een appartement. En dan kunnen we zo binnen in Grauw doorschuiven. Lucas hebben meer Friesen de Noord oer de wenningmerk in Friesland. Zo schreeuwt Nienke van 34. Gelukkig woon ik in het noorden van het land, waar de prijzen lager liggen. Ik kon niet meer sparen zonder mijn huurtoeslag te verliezen en dat voelde oneerlijk omdat ik mijn kwartjes aan het omdraaien was voor een huis in de toekomst. En schreeuwt ontwikkelder Hendrikus. Helaas maakt een overdaad aan regelgeving woningbouw te duur. Een grotere woning is verhoudingsgewijs veel goedkoper dan een kleine woning. Nou, ik heb zelf kinderen die op zoek zijn naar een huis. Ja, het is gewoon moeilijk om een huis te vinden wat je kan betalen. En niet alleen als studenten, denk ik, maar ook al ouderen die misschien tot hun 30ste, 40ste nog bij hun ouders in moeten. Want je ziet wel echt veel woningtekort. Maar aan de andere kant vind ik ook wel dat je het behoud van de natuur moet houden, zeg maar. Bij ons gaan ze nu ook heel de woonwijk volbouwen met flats. En dat is de andere kant, het groen gaat allemaal weg. Maar hoe zit het er eens voor op de Frieske wenningmerk? In Friesland hielden we in 2023 meer dan 300.000 wenten. 6 op de 10 daarvan binnen een keerpoes en een kwart werd verhuurd via een wenningbouwcorporatie. En 1 op de 10 van de huizen wordt verhuurd via een particuliere verhuurder. Het is dreig om een sociale huurwenning te krijgen. In Friesland was 42 maanden wachten. En wat reageert op een huis had dan ook nog eens grote concurrentie. Het tal reacties op een wenning is toename van 87 per wenning in 2017 naar 117 in 2023. Het heeft misschien ook te maken met dat mensen van origine wat meer zelfvoorzienend zijn. Dat ze ook wat verder vooruit kijken, zich vroegtijdig inschrijven. Migratie en dan vooral de asielinstroom wordt geregeld neemt als een van de oorzaken van de wenning te kwatten. Uit cijfers blijkt dat in Friesland ongeveer 4,4% van de vrijkomende huizen in de sociale huur naar statushouders gaat. Nevens zaakkundigen is het wenprobleem volle ingewikkelder. Het tekort had onder oren te krijgen met een verkeerde inschatting van het aantal wenten dat Nederland nodig had. Maar beleidsmakkers hadden daar te lang om vasthouden. Het moment misschien om dat op te lossen was 10 jaar geleden geweest. Maar het punt is, het ene beste moment is nu. Er zit eens maar één ding op. Bouwen, bouwen, bouwen. En dat willen de meeste partijen dan ik. Jeder waren plannen maken voor 100.000 wenten in het jaar over het hele land. En in Friesland moeten er rond 2030 22.500 wenten gebouwd worden. De provincie leidt likwijls achter op schema. Er zijn bouwers, er zijn woningbouwverenigingen, er zijn gemeentes. En iedereen moet zwaaien van hoe krijgen wij dat nou weer los en waar kunnen we wat doen. Maar wat vinden de partijen nou? Dat sjost je. Zo wil de SP 1 miljoen wenten realiseren. Dat doen we via nieuwbouw, het ombouwen van leegstaande panden en door sloop te voorkomen. De VVD wil juist inzetten op meer eigen wenten. De eigen koopwoning is voor ons heilig, omdat het eigen huis de weg is naar vrijheid. Dus, nou wist je wat meer over hoe het ervoor zit met wenjen in Friesland. Succes in het stemhokje dadelijks. Joe!